jij een bedrijf of product? Laat ons jouw product of dienst promoten. Voor meer info ga naar kulturu.com. Weg van de slavernij, op zoek naar vrijheid. En die vrijheid vindt ze. Ik zou dit willen zien. Ik zou ook Tijd zal ons leren willen zien. Spiritualiteit is nu eigenlijk een natuurkracht. Een structuur in ons mensen, in de natuur waar we allemaal uit kunnen putten. Je bent nooit Laat me alleen. niet regeren door angst. Als je werkelijk vrij bent. One let me tell you about. They call her crazy, but at least she's free. Colonizer trying to Goedenavond kijkers van Kulturu TV. Welkom bij deze live uitzending. Wij bevinden ons aan de Albertlaan. Waar de Singiniti van de overleden Martinus Wolfjager plaatsvindt. Zoals u weet is de heer Wolfjager ons voorgegaan. De heer Wolfjager is een slachtoffer geworden tijdens de situatie te Pekinsaron. En wij zijn dus hier op locatie om verslag te doen van de Singiniti. Natuurlijk met toestemming van de familie. Ja, zonder toestemming van de familie kan je dit natuurlijk niet verslaan. Dus wij zijn dus op locatie met groen licht van de familie. Wij zullen iets dichterbij gaan om dat zo voor u te verslaan. Zodat u dat dus ook kunt volgen. Ja? Wij gaan dus iets dichterbij. Zullen wij dit nummer 13 voorbij zijn levensbaarheid is van God weer opgedaan. De breed van angsten, zorg en vreugde zal hij genieten, Gods geluk. Nummer 13. Voorbij is nu zijn levensbaan. Hij is tot God
zal hij genieten Gods geluk. Wij dragen hem nu naar zich graf. Gods opdracht heeft hij nu volbracht. Wij leggen hem ter ruste neer. Hij zal nu jubelen voor de Heer. Hij zal nu staan bij Gods troon. En heeft de hemel nu als woon. Hij is bij Vader, Zoon en Geest. Voor eeuwig viert het bruiloft feest. Hij is bij Vader, Zoon en Geest. Voor eeuwig viert hij bruiloft feest. Lied nummer 1. Ieder uur de stap brengt ons nader, is uw paspoort getekend, o mens. Ieder uur, iedere stap brengt ons nader, bij de grens van leven en dood. Heeft de Heiland uw paspoort getekend, met zijn bloed dat hij redden verkocht. Nog is het tijd, nog is het tijd, de Heer heeft gedaan, de toegang is vrij, door Golgotha. Hij wacht aan de grens, is uw paspoort getekend, o man. Gij kunt zelf de tol niet betalen. Goud en zilver verliest daar zijn macht. Slechts het kruis in uw paspoort geeft toegang tot het land waar de Heiland u wacht. Nog is het tijd. Nog is het tijd. De Heer heeft gedaan. De toegang is vrij door Golgotha. Jezus ging voor. Hij wacht aan de grens. Is uw paspoort getekend, o man? Het is nu het uur der beslissing. Bij de grens reeds begint het gericht. O geloof in de Heiland uw redder. En hij voert u naar eeuwige licht. Nog is het tijd. Nog is het tijd. De Heer heeft genade. De toegang is vrij. Door Golgotha. Jezus ging voor. Hij wacht aan de grens. Is uw paspoort getekend, o man? Is uw paspoort getekend, o man? Is uw paspoort getekend, o mens? Zingen wij lied nummer 6.
Welke vriend is onze Jezus die in onze plaats wil staan? Welke voorrecht dat ik door hem altijd vrij tot God mag gaan? Nummer 6. Welke vriend is onze Jezus die in onze plaats wil staan? Welke voorrecht dat ik door hem altijd vrij tot God mag gaan. Dikwijls sterven wij wil vrede. Dikwijls druk ons onderneer. Juist omdat wij al niet brengen. En gebed onze Heer. Zijn wij zwak belast beladen en ten neergedrukt door zorg. Diepe heiland onze toevlucht, wij zijn onze hulp en borg, als ons vrienden aan, om vrienden onverlaten gaan, wij bidden tot de Heer. In zijn armen zijn wij veilig, hij verlaat ons nimmer meer. In zijn armen zijn wij veilig, hij verlaat ons nimmer meer. Lied nummer 14. Mijn Jezus, ik hou van u, ik noem u mijn vriend. Mijn Jezus, ik hou van u, ik noem u mijn vriend. Want u nam de straf op u die ik had verdiend. De grote verlosser, mijn redder, bent u gevaar. Houden maar nooit zoveel als nu. Mijn Jezus, ik hou van u, want u hield van mij. Toen u aan het kruis hing en won en u zei, voor mij de genade aan. Voor u geef van uw maar nooit zoveel als nu. Ik zal van u houden in leven en dood. En ik wil u prijzen, zelfs dan in mijn nood. Ik kom te sterven, dan roep ik tot u, gevaar. Houden maar nooit zoveel als nu. Als ik in uw glorie, uw eeuwigheid kom, dan buig ik mij voor u in uw heiligdom. Gekroond
Lied nummer 17. Ik zie een poort wijd openstaan waardoor het licht komt stromen. Die poort staat open ook voor mij. Ik zie een poort wijd openstaan, waardoor het licht komt stromen. Van kruis waar vrolijk heen mag gaan, om vrede te bekomen. Genade God, zo rijk en vrij, die poort staat open ook voor mij. Voor mij, voor mij, staat open ook voor mij. Die open poort laat ingaan vrij, aan wie komt binnen vliegen, aan rijk en aan u en mij, komt Jezus vrede bieden, genade God. Ook voor mij, voor mij, voor mij, staat open ook voor mij. Die open poort leidt tot Gods stroom, ga door, laat niet uw hemderen. Neem op uw kruis, aanvaard de kroon, die God weer aan zijn kinderen. Genade God, zo rijk en vrij, die poort staat open ook voor mij. Voor mij, voor mij, staat open ook voor mij. Lied nummer 4. Dresimi omi datra so lobby pe misago suku feni hem. Dresimi omi datra, omi datra, yomi datra, yomi datra, dresimi ya te ki brodo, te ki bro, te ki vatra. Padra diki Allah, teki Allah wasi. Me ya so lobi me no sa be pe me za o suku fe me ya waka suku fe ni ham so lobi me no sa be pe me sa go fe ni ham Yahweh da sonda feti hesi for you no more la sitem ya for you kisi for you da moi kondre disi Jesus vani ge ya so
wan so wan Walubi menos abe pemisa Osuko fe Iabia wakazuku fe ni am so Walubi menos abe pemisa fe ni So lobby permisa go suku feni hem. Geliefden, beste familie, Wolfjager en allen verbonden, dan nemen wij zeker ook mee de familie. Hoe is ze weer? Dijksteen. Sapemo Bangakorendijk. Familie Dijksteen. Maar meer nog familie Wolfjager. Het is voor u een moeilijke tijd geweest. En ik zeg dat ik blij ben dat het eindelijk zover is om de ontzielde lichamen van deze twee strijders, ik noem ze geen broeders, strijders, dan toch op gepaste wijze naar hun laatste rustplaats te mogen brengen. En ik denk dat u het licht van Christus bent, omdat men zegt, zoals wij dat zeggen, Allah sansa na dungru, sa musfuka kring, ano zo weet ik dan? Pichi. Zo is het. En ik zeg één ding. Laat me het netjes zeggen. Hoe groot ook de leugen, de waarheid achterhaalt hem wel. Maar in dit geval gaan wij niet veroordelen. Het woord dat Heer zegt, geef uw lot in handen van uw vader en laat uw toekomst over aan de Heer. Want wat de toekomst brengen mogen, mij gelijk des Heeren hand. Wanneer wij op dinsdag 2 mei de radio openen, dan was het niet mooi. Voor mij was het niet moeilijk, want soms kreeg ik nieuws tot op mijn bed, vooral de nieuws. Dan snapt u wel dat wanneer je hoort dat mensenleven, die zo kostbaar is, gepaard gaat. Alhoewel wij weten dat wij eens moeten gaan. Maar wanneer je hoort dat mensen opkomen voor hun rechten, en dan zeg ik die dingen zoals ze zijn, dan worden ze van het leven afgenomen. Maar nogmaals, wij laten alles aan God over en het recht zal geschieden. Gelooft u me. En ik zeg altijd aan mensen, en het is in de meeste gevallen uitgekomen, dat zolang de mensen nog niet begraven zijn, want dit is zaak. Maar het moment er aanstalten wordt gemaakt of de mensen worden begraven of ten graven worden gedragen, dan verlichting en begin komt. En u ziet dat uw strijd niet zomaar geweest is. Want ik vroeg me af, als mens natuurlijk, hoe lang nog? Maar ik ben blij en dankbaar dat u als familieleden beide zijden deze broeders morgen naar hun laatste rustplaats mogen begeleiden. En het zal zeker goed komen, gelooft u mij. Martinez Wolfjager. De tweede naam is voor mij een beetje moeilijk te lezen hoor, dus vandaar meneer voor zeer misrevangen. Maar Martinez heb ik als jongen, kleine jongen hè, heb ik gekend. En als je de familie Wolfjager niet kent, dan heb je niet op welgelegen gewoond.
aan de Kesabastraat. Zij waren rechtstreeks de buren van mijn grootouders. En ik wil even de naam van uw vader noemen, Sane Kongegwe. Hoe heet uw vader weer? Maar we noemden hem Oom Piet, hè? Oom Piet, zo hebben we hem gekend. En ik mag u zeggen dat wel gelegen van toen en nu hemelbreed verschilt. Hemelbreed verschilt omdat je achter het huis van de wolfjager een olijfboom had. Die grenste met dat van de familie Walker. En het leek alsof je wist op een gegeven moment niet van wie die boom was. Was het van wolfjager, was het van Walker of was het van de buurt? En ik weet nog dat oom Piet, gelooft u me, uw moeder heb ik niet zo gekend hoor. Dan zie toch? Maar ik heb er niet echt, kan even bij kwijt, dan bij aptum si aitap, oma sis. Maar oom Piet, die heb ik heel goed gekend. En dan, ik weet niet hoeveel broers er waren, maar ik ken Martinez en ik ken Bertus. En u ken ik weet niet of er meer zijn, maar dat is Masami hoor ai. En als ik het goed heb, ik weet niet of het waar is, dat ik denk het wel dat hij in het leger was. Martinez was in het leger, ja toch? En u weet dat wanneer je in het leger bent, je soms alles wil toepassen waar je bent, toch? Wie ziet dat Roko, wie ziet dat Osso, wie ziet dat P. En op een gegeven moment krijg je te horen van, voorzichtig, mina soldati. En een militair, zoals men weet, is een strijder. En deze twee broeders hebben gestreden, maar helaas is het anders geworden. Wat niemand graag zou willen. Ik zei het al aan het begin, voor u is het een moeilijke periode geweest, maar ik denk zeker ook voor ons allen als Surinamers. Hè? Want als je geliefden op zo'n manier dan moet verliezen, dan haast je om te zeggen van, maar ik kan er niet toe. Maar God weet alles. Hij ziet, hij kent en hij doorgrondt alles, dus we laten alles voor hem. We bidden, smeken en hopen dat de zielen van deze twee broeders, Wolfjager en Dijksteen, dan de eeuwige rust ten deel zullen vallen. En dat wij die achter blijven voortgaan met liefde en dat we hen blijven gedenken, in herinnering brengen. Amen. Wij zingen lied nummer 16. Masra sabi alawi noutu, hem sa charwi pasa der storm. Na dit lied, dan nemen we even 10 minuten. Misschien wilt u even naar de toilet. Dan rent u snel naar de toilet. Morst u maar niet. En u komt terug. Masra sabi alawi noutu, hem sa charwi pasa der storm. Ori bri tabu Jehovah, dagranga do alate, ewa kampuru yo, ligi, ewa kampuru yo. Na verlegen, o no fe di tiri magandra, no me jaro sobre yo, libis
dinanga you brada. Yep, you see that they know to them. Bika gado leri vi tanaluwe. No geshen, no geshen. Bika gado leri vi. No geshen, no geshen. Teri di pridena yubaka. Tergi yo fo arkia. Embrami si abitere. No drailo kuwaka goye. Big adoleri bi. Desi no frede, no frede. Yo tata di meki yo de la fe. No frede, no frede. No frede, ya ya no frede, no frede. Hey, te dentrawan you de cari. No forget me, Jesus Masra. Yere, yere, tu mi great, dentrawan you de cari. No forget me. Lied nummer 18. Zeg als de stem van een engel, vier als het steerruisend riet, fluistering der hoop. Zag als de stem van een engel, vier als het steerruisend riet. Zingt onder schaduw van zorgen, God voor God eeuwigheidslicht. Want tot de nacht is wordt door de storm is bedaan. Hoop op het zonlicht dat morgen stralend al over de fluistering der fluistering der hoop. O wim, ik uw stem, spreek van Gods trouw, door mijn rusten. Lijk ook bij schemering des avonds, zonlicht onzichtbaar en ver. Toch dringt door het nachtelijk duister, schitterend een hemelse ster. Waar ook de nacht om ons heen, straks breekt het morgenlicht aan. Zo zullen we ook naar het leven eenmaal in glorielicht staan. Fluistering der fluistering der hoop. O ben ik uw stem, spreek van Gods troon, door mijn rusten in hem.
Zingen wij lied nummer 21. O die koning, o die koning, o die wie mooi koning. O die koning, o die koning, o die koning, o die koning, o die wie mooi koning, o die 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 wie mooi koning, grang, o die grang, o die wie de bari, yo wie de bari, yo. Rango de vide bari yo ya vi mooi ko dan voor bedle heb ja akono ya akono akono ya akono akono ya akono ya akono ya akono akono ya akono ya akono ya be yere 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 baranga singi moram singi moy yere baranga singi moyaram desi magne magne vi aya hallelujah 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 sing it sweet hallelujah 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 Mane barwangosiana sing it sweet hallelujah yere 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 baran and singing and singing more yere baran and singing more singing magnificat damn the singing magnificat. Zingen wij lied nummer 25. U zij de glorie opgestane Heer. U zij de victorie nu en immer meer. U zij de glorie ja opgestane Heer. U zij de victorie nu en immer meer. Uit een blikken dromen. Augustine, u zij de
nog vrezen, nu en eeuwig leeft. Die mij heeft genezen, die mij vrede geeft. In zijn goddelijk wezen is mijn glorie groot. Ik te vrezen, want ik leven heb in dood. U zijt de glorie, ja, opgestane Heer. U zijt de victorie, nu en eeuwig meer. O wanneer, o wanneer, o wanneer zal ik zijn bij mijn Heer. Heer, mijn ziel is vol verlangen hem voor eeuwig te ontvangen, hem te brengen, dank en eer. O schoon, o schoon, o schoon, ja, o schoon. Klinkt der engelen harpetoon, klinkt der engelen harpetoon. Had ik vleugelen vloog naar boven, had ik vleugelen vloog naar, om de heiland daar te loven, om de heiland daar te loven. Voor de voetbank van Gods troon, voor de voetbank van Gods troon. Hoe zal het zijn, hoe zal het zijn? Hoe zal het zijn? Hoe zal het zijn, ja, hoe zal het zijn? Als in Psalm ik verschijn, als in Psalm ik verschijn. In die stad met gouden tronen, in die stad met gouden troon. Heer mijn God, bij u te woon. Zalig, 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 zalig zal dat zijn. Paradijs, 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 ja, paradijs. Gij hebt eeuwig zielespijs. Gij hebt eeuwig zielespijs. Onder uw levensbomen, onder uw levensbomen. Zal het zijn alsof wij dromen? Zal het zijn alsof wij dromen? Breng hem hier in paradijs. Breng hem hier in paradijs. Hemel condre aswiti yama afara beya hemel condre aswiti ma afara ma para canti ano canti ano pas de grove ja te adoro te ja da pera trosa te da Jezus te da Manana bona monetena sari hati adegi yang hemnos avergiti kantika te anokan pas de grove ja te adoro te dra pena trosa te da Jezus
Jezus, era de manga, bona ons door den nage, hem nosa verstoot yo, sariati sanyam preka, e ano tanti, pastor dronga, ya te adoro. Pena trosa, la trona he, mal ade, oh ya ade go, trona he, ya ade go, trona he, mal ade, trona he, ade go, ya la Santa Engel, ja, la Santa Engel, la Santa Engel, kom tegen, trona al ade, ajosi family, ajosi mi mati, ajosi mi kompe, adego na masra se. Ajosi family, ajosi grontapu, ajosi em kompe, adego na em masra se, wata de bari wang ajosi no, ade bar grontapu ajosi no. Ade bari familia Josi no, a Josi ade goya trona nol ade goya ade go trona mal ade go. Kijkers van Kulturo TV, welkom terug bij dit derde gedeelte van de Singinity van de heer Martinus Wolfjager. We staan hier met broeder Stewart, die ons ook zijn reactie zal geven op hoe hij de dienst vond en hoe hij als broeder zich voorbereidt wanneer hij natuurlijk dergelijke verzoeken van familieleden krijgt. Broeder Stewart, u bent vandaag wederom aanwezig bij een dienst, een Singinity. Hoe bereidt u zich normaal gesproken voor wanneer u zulke verzoeken krijgt van familieleden, van overledenen, slachtoffers? Goed, alvast bedankt voor de gelegenheid aan mij geboden. Ik groet ook de kijkers en luisteraars van Kulturo TV. Als u mij vraagt hoe ik mij voorbereid op verzoeken van familieleden, dan zijn er verzoeken van Singinity, maar dan heb je verschillende situaties. Ja, zoals deze. We zullen niet erop ingaan, maar ik denk dat iedereen weet hoe het allemaal gegaan is. Kijk, Singinity is eigenlijk de voorbereiding, de vooravond van de uitvaart. Dan ga je dan de familie tegemoet met gebeden, gezangen. Het is meer een opwekkingsdienst om de familie te troosten. Omdat, sabitak asari dekba, toch? A verdriet dekba. Dan ben je er om de familie dan bij te staan voor kraken en bakka. Om dan die power te geven. Like voor Botaki Seranantongo. We kunnen makandra voor zingen, voor die aneti, want duur voor zingen. Voor actie masra en krachtig en blessie. Omdat hij usabitak te dede fadong. Ja. De masra gado karwang wa lobby wan funu. Dan une wan dati. Maar we kunnen daarmee niet vechten. Toch? En daarom heb ik ook aan het begin gezegd. We laten alles aan de goede God over. Ja? We laten alles aan hem over. Maar onze taak is om de familie te troosten met gebeden en gezangen ter ere van onze schepper. Dat zeker ook de ziel van de broeder, ja, broeder Wolfjager, maar zeker ook de ziel van onze broeder Dijksteel, want ook hem, de twee strijders, we don't forget them aan dat. Ja toch, strijders mogen we niet vergeten. Zoals Jezus voor ons gestreden heeft en allemaal winatori, ja, dan zijn we meer dan overwinnaars. Dus de voorbereiding naar de Singinity, ja, is eigenlijk
een geestelijke voorbereiding. Laat me het zo stellen. Een geestelijke voorbereiding om de familie ook in alle rust geestelijk te begeleiden naar de dag van de begrafenis, CQ, crematie. En we gaan natuurlijk niet in detail over de situatie zoals u eerder aangaf. Maar wat is uw advies over het algemeen aan familieleden die hun naasten kwijtraken op een dergelijke wijze? Wat is uw advies naar die mensen toe? Goed, heel mooie vraag. Als familieleden hiermee geconfronteerd raken, dan weet u dat de emoties helemaal bovenop zitten. Maar ik denk dat ik laat het woord vallen, kalm terecht. Want alles wat in het duister is, komt eens aan het licht. Ik baseer het op het woord des Heren. Ik ben het licht der wereld, zegt Jezus. Wie mij volgt, zal nimmer in de duisternis wandelen, maar zal het licht des levens hebben. Ik ben blij, maar ook dankbaar. Niet blij dat ik blij ben, maar blij en dankbaar dat het zover is dat de familieleden toch een compromis hebben gesloten om deze twee broeders, deze twee strijders, maar noem maar op welke familieleden ook, hun familielid op zo'n wijze hebben verloren, dat zij die power krijgen door gebed. If je nog maar een beetje zingt, en dan komt het zeker goed met de wil van de Almachtige God. Dus wat ik wil aangeven, familie, maakt niet uit wie, zolang je last wat lobby wan fiut op wat manier is aan wans man wani, no vrede, want masra sabi Allah we know toe. En tot slot, broeder, we weten dat bij dergelijke gevallen er ook een stukje boosheid, los van verdriet ook een stukje boosheid soms aanwezig is. Hoe moeten de mensen daarmee omgaan? Wat zegt het woord daarover? Kijk, dat is alleen maar mooie vragen stelt u mij. Ik ga u zeggen, soms word je als mens zo emotioneel dat je de vraag stelt aan de opperhoofd, maar Gado, if you zo, dat pide. Hoe heb je dit toegelaten? En ik ga u zeggen, broeder, wanneer de mensen, het is niet altijd makkelijk als voorganger om een dienst te leiden, hoor. Want emoties vliegen. Soms, als je niet oppast, leid je ook eronder. Maar kalm terecht. En gelooft u me, als jij als voorganger, je moet altijd boven partijen zijn. Je gaat geen partij nemen wie fout is, wie niet fout is. We zijn niet bevoegd het oordeel te vellen. Maar wat ik wil aangeven is, wanneer de partijen boos zijn, dan heb ik één ding om te zeggen. Ik ga het eerst zeggen, zoals een oude kerel dat gezegd had, dat je brokking. Die oude kerel zei, de amang en mang, a vrouw moest kumang. En de vrouw en mang, a man moest kumang. Dat wil zeggen, als familie A boos is, moet partij B kalm blijven. Ja? En als familie B boos is, moet partij A cool blijven. En niets kan de koelte behouden dan water. Beji, water is het bron des levens. En ik denk dat wanneer wij het woord des Heren gebruiken als een instrument van ons leven, dan gaan wij voort. Ja. En om te komen bij de waarheid van hetgeen gebeurd is, broeder, tot slot, wat geeft u de beleidsmakers mee, degene die de zaak moeten onderzoeken, wat geeft u hen van deze plaats uit mee? Wat ik wil aangeven, en dat praat ik op basis van voorganger. Laten wij niet met 2 maten meten. Omdat en ik ga het zeggen, hoe groot ook de leugen, de waarheid achterhaalt het wel. Want we zijn geen vrienden in Jeruzalem om te weten dat OM daar zit, of wie dan ook daar zit. Doe Uduro na fasi. Unogi gado sheng. Want als we dit soort dingen doen, we gigado sheng. En te gado elkaar verantwoord toe. Uno mang. Laten we gewoon, je bent groot wanneer je kan toegeven dat dat het is. Je stelt de familie niet tevreden, maar je brengt rust. Ik kan beide partijen begrijpen. Ja? Maar verdedig op een eerlijke wijze. Maar verdedig niet als het niet nodig is. Vooral onrechtvaardigheid. Anobo. Wat ik
Ten slotte wat ik wil zeggen. Doe je werk naar eer en geweten. En ieder die daar zit, vooral de beleidsmakers. Wanneer wij dit doen, vergeten wij soms wat het is. Maar laat dit een voorbeeld zijn. Dat mensen geen genoegen nemen met Jan-Piet Klaas. Maar dat men wil weten wat precies de inhoud van de vaas is. Zijde mek abroko, fadu kom ik abroko. Ik laat het daarbij. Dankjewel, broeder. Dan hebben we dat gehoord van broeder Stewart. We zullen deze live-uitzending van deze plaats uit dan beëindigen. De familie die, zal op dit moment niet reageren. Natuurlijk, wij respecteren dat. Wij zullen kijken in hoeverre wij zij de komende tijd toch kunnen spreken. Dit was Belfor voor Kulturu TV vanuit SOB aan de Albertlaan. Morgen is de begrafenis van de heren. Morgen worden de heren ten grave gedragen. En ja, als alles goed zit, dan zijn wij ook aanwezig. Nogmaals dank voor uw aandacht. En tot de volgende live-uitzending. Blijft u ons volgen, Kulturu TV. Wij zullen u meerdere malen van live flitsen voorzien. Een fijne avond toegewenst. Ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een raad. Wambari Teana, Wogoluku na Kulturu TV. Tam Sabaka Gang, Pekanada Pewang. Ja. Tijd voor het nieuws, go look up je nieuws. Kulturu Nyusu, pas de straat is respuntu. Unde baniu, sadef arkina nieuw. Kulturu Nyusu, pas de straat is respuntu. Suriname zo'n hele klan, maar go depti elk one. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondru kwawang, tak wesre kama masranang, beno wan soma, no abif kwari, no abif sari, yeah, baya kriol ya fans of shini, isha idol in distance of innings, dambotaki on the right place, different colors. One stage, go, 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 be alo be grow, be we la fu want I guess that I go, be korosi na ngale take blow, yeah, be horde gia pina follow, be descapuri esi ya no wolo, be te dry de ne juki anga dollar, when I go follow. Kulturu TV, be anyu sunele. Kulturu TV, privilege. Kulturu TV, be anyu sunele. Kulturu TV, privilege. We go diki diki, unegwa so manen sa bigi bigi, no. We go aksa for luck if the loba boleit. We go arka problema voor de sma in de week. En we libi sweetie, so lang als aan pay you de we swing committee, ja. Druk tapaling, make u stelling op prijs. Sterker kan wel, want united zijn wij. We kunnen gemeenschap, we doen roko, maar daarna een gereedschap. En we geven almighty thanks en prijstak. Dat in de wiki nou weer dat eerste leesblad. We zijn beleefdschat, statistieken schrijven je overweeg dat. Ja, had je eens teken in je keelgat. Piet Quadoro misgat, want je weet dat. Kulturu TV, be anyu sunele. Kulturu TV, privilege. Kulturu TV, be anyu sunele.
punt kom na nyusu wechari. No fake, no joke, ja nyusu prespari. E fu bondru kwa wanda mine kou dau shwari. Ja anyusu nesari, wai begin te wan klari. Dus krijt en share make defense fi arki. Ja weli buno prati, u ape nei parki. We de tapastrati, kakwanga i kragi. U de borei dwen. Aksa volk vijf wangen de stijging. En voel vergelijking. Hoe ababo wijsdwing. Dat hoe kan verwijsding. Gona beleiding. A probleem van volk na de stijging. Dat bek wet aan mij. Dat volk voel de ta eisding. Want hoe beweer ik kom af voor de koties scheiding. En hoe goed op de ving. Tijd voor iets nieuws. Stoluk op je nieuws. Culturu nyunsu. Paste fa stratis respuntu. Ude baniu. Sadef arkina niu. Culturu nyunsu. Paste fa stratis